Goedendag. Theater in Amsterdam. Met woorden of zonder woorden. Het kan allebei. Maar als je praat over theater zonder woorden, dan denken wij Rob van Rijn. En die zit bij ons in de studio. En wel om een belangrijke reden. Namelijk op 8 oktober speelt hij zijn afscheidsvoorstelling in Amsterdam. Rob van Rijn is pantomimespeler. Zo iemand die het zonder zijn stem doet. Die het zonder, niet wel met geluid, maar zich bewust beperkt. En daar gaan we over praten. En de reden daarvoor is niet alleen zijn afscheid, maar ook zijn boek. Rob van Rijn, Voetlicht en Vetpotten. En dat gaat over Jan van Wel. En daar komen we zo over te spreken. Welkom. Meneer van Rijn, mag ik Rob zeggen? Ja hoor, dat lijkt me heel makkelijk. Makkelijk. Zeg, pantomimespeler of memespeler? In het Amerikaans zeggen ze meme. Ja, ja, dat is meme. Als ik in Amerika speel, dan heet het gewoon meme. Of, ja, en dat is, in Engeland is het weer pantomime, maar dat is weer een hele andere vorm. Maar in Nederland hebben we hokjesgeest. En dat is meme weer iets anders dan pantomime. En wat is het verschil? Nou, meme is wat meer abstract, hè? Een abstracte vorm van bewegen. En pantomime, wat zoals ik het doe, dat is een verhaal vertellen. Ik gebruik dus echt met handen en voeten en mijn hele lijf vertel ik een verhaal. Het leuke is dat de mensen het nog begrijpen ook. Ja. Heerlijk, eigenlijk toch? Bent u een soort columnist op het toneel. Hè, wat klinkt, dat heb ik nog nooit gehoord. Dat vind ik zo aardig gezegd. Ja, vind je? Zou je bijna kunnen zeggen, ja. Ja, ik vertel. Het leuke is dat je je vertelt een verhaal. Je bouwt een heel decor om je heen op. Je bouwt mensen om je heen op. Ik heb bijvoorbeeld in het begin, na de pauze, met een oud nummer, want het is toch een soort afscheid ook. Dat is de pianist, een hele beroemde concertpianist. En eens zei Mies Bouwman, die wilde dat in haar programma hebben vroeger. Toen zei ze, waar moet een vleugel staan? Want je had toch een vleugel? Nee, niet. Speel ik. Alsof. En ze had echt het gevoel, ze had het nummer meegemaakt en ze dacht echt dat ik een echte vleugel had. En het aardige is ook dat je, als je op toneel staat, heb ik altijd gezegd, je hebt drie wanden achter je, links en rechts. En de vierde wand, die moet je zelf maken. Want daar zit het publiek. En dat is de vierde wand. U moet een illusie scheppen op het toneel. Ja. Alsof er dingen gebeuren, dan moet je de mensen meenemen, precies wat u zegt. En op het eind moet je ze eigenlijk weer een tikje in het gezicht geven om te laten zien, het is toch een illusie. Het is een illusie. Je moet het weer doorprikken. Het is een illusie natuurlijk. Moet je het ook een beetje doorprikken. Maar het leuke is, ik heb gisteravond in Utrecht gespeeld en eergisteren helemaal uitverkocht. En het was een soort première van dat afscheidsvoorstelling. En de mensen dan toch, hè, dan speel je voor de pauze, hebben we een programma waarin je een stukje film ziet. Zo'n parodie een beetje op mijn leven, daar speel ik dan ook een aantal nummers. En dan krijg je Rob van Houten, die mij dan een prachtige bos bloemen aanbiedt, wat nergens op slaat. En dan komt Minia Maxi met een fantastisch nummer, dat is de marionetten nummer. En dan spelen wij een harlekinade. Dat is een nastukje die men vroeger in de Schouwburg speelde. Dus zeg maar, bij de Gijsbrecht had je vroeger Kloris en Roosje. En in rond 1800 had men altijd na een toneelstuk, had men dan een nastuk. Dat was meestal zo'n harlekinade, waarin een Colombine en een Pierrot en een Arlecchino in meespeelde. Daar hebben we foto's van. Ik zal proberen iets in beeld, ik breng dat later wel in beeld. Daar hebben we altijd foto's van die harlekinade. Figuren inderdaad, een harlekijnspakker op Van Hout. Rob van Houten als Pierrot, ja. Maar daar zijn we gelijk met dat onderwerp waar uw boek over gaat. Ja. Namelijk Jan van Wel. En dat is de kroniek van een Amsterdamse pantomimespeler van 1772 tot 1818. Nou ga ik eventjes. Ding is, dat was in de tijd van Napoleon, ja, de Franse overheersing. En toen de burgers die weer terugkwamen. En de Bataafse Republiek. Ja, was dat een leuke tijd voor toneelspelers? Ik dacht het wel. Het is natuurlijk altijd een hele boeiende periode geweest. Nou, dat weet ik niet. Ik denk dat als je, voor die mensen wel. Als je in 1795 in Frankrijk een beetje in de publieke belangstelling stond. Ja, nee, maar we zijn niet in Frankrijk. We zitten in Amsterdam, hè? Ja. En daar is het natuurlijk op een andere manier, is daar de Republiek begonnen. En daar heb ik over geschreven. Ik heb er 4 jaar aan gewerkt, hoor. Ik heb enorm veel research gedaan met gemeentearchief. De directrice die
nu gepensioneerd was, die noemde mij haar vaste klantje. Hè. Theaterinstituut, daar heb ik veel kunnen vinden. Universiteitsbibliotheek heb ik veel kunnen vinden. En zo bouw je dat boek op. En allerlei anekdotes van Amsterdam zitten erin. Maar het is wel een verhaal. En, ja. Maar er is dus een historische man geweest, Jan van Wel. Jan van Wel. En dat was een hele beroemde collega van mij. En die dus echt in Amsterdam, waar kwamen die mensen in grote drommen naar hem toe om naar hem te kijken. Ja. Was dat natuurlijk een tijd dat je wel moest beseffen, er was toen geen radio, er was geen televisie. Nee, dus het enige amusement was het. Zoals je dat ook in de 50e jaren had, gingen de mensen ook nog naar het theater toe. Omdat het alleen maar radio en grammofoonplaat was. Ja. Dat was ook de tijd dat je, als je toen naar de bioscoop ging, dan stond er een Hammondorgel en in de pauze speelde. Bij dat drukken speelde dan op het Hammondorgel. Ja. Op het orgel. Ja, ja. Het werd wat meer aangekleed. Ja. Is het jammer dat we dat niet meer doen? Hartstikke jammer. Het was toch fantastisch. Tuschinski met zo'n orkest. En dan een variétéprogramma. En dan kreeg je dus een. Met hele beroemde nummers ook. En dan kreeg je de film. Het was een avondje uit. Ja. Dan ga je in de bioscoop, je gaat zitten en je krijgt een half uur lang van die vreselijke reclamerommel. Ja. En dan krijg je pauze en dan moet je naar die film en moet je eerst nog een pilsje drinken of zo. Nou, dan kun je die film zien, dan krijg je nog een keer een pauze, want je moet nog een keer een pilsje drinken. Ja. Of een kop koffie. Ja, nou, het enige wat ik dan wel eens meemaak zijn van die lange opera's waarbij je dan ondertussen wat kunt eten. En dat schept een verbroederende sfeer. Als je met z'n allen wat gegeten hebt in de pauze, dan voel je je... Maar hier in Amsterdam dus gaan. Je hebt van die hele lange... Ja, ik heb nog niet meegemaakt dat je dan kan eten. Dat zijn opera's van 5 uur of zo. Wagner, ik heb ze meegemaakt, maar ik kan me niet herinneren dat je ooit een hapje gegeten hebt. Ja, dat was zuurkool zelfs. Vond dat heel leuk. Bonbons wel, maar... Ja. Maar goed, dus de theatergeschiedenis, hoe komt het nou? Want u bent nu 71, hoe lang zit u in het vak? Ruim 50 jaar. Ik ben als 19-jarige jongen begonnen. Ik wilde altijd al heel graag naar het toneel. Ja, ik heb dat zo vaak verteld, maar goed, hier niet. Ik wilde heel graag naar het toneel, als klein 4-jarig jongetje al. Maar met een hazelip was het natuurlijk onmogelijk. Ik had een vreselijk spraakgebrek. En toen ben ik uiteindelijk op de kunst- en nijverheidsschool gekomen, wat nu Rietveld Academie heet. Daar ben ik gaan beeldhouwen. Ik had nog een oom die een hele bekende beeldhouwer was in zijn tijd. Die heeft die beelden nog gemaakt op het Amsterdamstation naar de buitenkant. Het beeld binnenin. En verzetsbeelden zo. En toen dacht ik, nou, ik ga ook beeldhouwen. En dat deed ik ook. En op een gegeven moment werd ik weer geopereerd voor de 9e keer. En toen was het afgelopen. En toen zei een klasgenoot van mij, Suus Berghout. Suus die heeft later dat beeldje van Bartje gemaakt in Assen. Ja. Weet je wat jij moet doen? Jij moet het toneel opgaan, maar je mond houden. En dat vond ik een reuze idee. Dat ben ik gaan doen. Ik had heel veel contact al met mensen van de toneelschool. Dat kwam ook omdat er een dame bij ons in de klas zat die hospiteerde. Dat was de vrouw van de directeur van de toneelschool. Dus zo leerde ik Henk van Ulsen kennen. Ik heb Henk zijn eindexamen meegemaakt, cum laude geslaagd. Kitty Jansen, Anne van der Scheer, Luc Lutz, al die jongens uit die tijd, die zaten toen op een toneelschool. Ja, dat waren toch een beetje vrienden van je geworden ook, hè? Maar ik was erg jaloers op ze, hoor. Maar ja, toen ben ik een toneel opgegaan, ik was 19 jaar. Ik imiteerde altijd iedereen, dus iedereen vond het reuze leuk. En toen ben ik een nummer gaan maken en zo ben ik eigenlijk in het vak gerold. En toen bleek later dat het pantomime heette. Dat wist ik niet. Wat is dat nou dat toneelspelers hebben? Dat idee dat ze een ander moeten zijn, is dat het? Of is dat een roep om aandacht? Nou, ik geloof niet dat het een roep om aandacht is. Gisteren zat ik te wachten, terwijl Henk van Ulsen een inleiding hield. En dan denk je, god, dan ben je toch zenuwachtig? Maar ik ben altijd zenuwachtig voor een voorstelling. Maar ja, ik ben de enige. Oh, je dacht over jezelf, wat ben je? Ja, ik zat daar. En dan voel je dat je nerveus bent. Ja. Echt nerveus. Niks van, ik doe het even. Maar dat heb ik altijd gehad. Maar ik ben niet de enige. Ik heb met Marlene Dietrich samen gespeeld. Met mensen was net zo zenuwachtig als ik. Maar sommige mensen zeggen, dat heb je nodig om scherp te zijn. Dat heb je ook nodig om scherp te zijn. Ja, want je moet het toch wel. En dat was het ook natuurlijk. En het was een fantastische avond, gisteravond. Ik ben met een gigantische auto vol bloemen naar huis gegaan. Ik had een marktkraampje kunnen beginnen met bloemen. Maar het was fantastisch. Maar is er nog steeds dat moment, dan gaat het licht aan
of je staat op het toneel, een donkere zaal, voel je dat de mensen... Ja, je hebt die aandacht, je hebt die aandacht. Je moet die aandacht hebben en ja... Zo hoor, met die eerste nummer. Dus het is fijn. En de afloop, is het einde van het laatste nummer, het hangzinnig nummer, waar de mensen dan werkelijk gescandeerd staande applaudisseren. Maar niet eventjes, maar echt minutenlang. Dat was gisteravond en eergisteravond. En in Apeldoorn was dat ook het geval. Ja. Maar Rob, heb je nou daarmee het gevoel dat je aan Amsterdam of aan Nederland wat hebt bijgedragen? Heb je het gevoel van, ja, die Ja, misschien wel. Mensen zeggen, ja, daar is een periode afgesloten. Dus het schijnt toch wel iets te zijn. Ja. Mensen waren ook heel bewogen gisteravond. Ja. En vragen zich ook af, waarom ben je in godsnaam, waarom hou je op? Ja. Als je daar op het toneel staat, dan ben je nog 40. Ja, zo lijkt het wel. Je voelt je ook zo, hè? Ja, dat is wel waar. Je voelt je geen 71. Ja. Dat is zo'n flauwekul. Je vertelde me net, we hadden het even over cultuurbeleid en staatssecretaris van de ploeg die dat doet. En je zegt... De mensen beseffen niet hoe belangrijk dat is. Je staat daar voor 1000 mensen. Je zei, het is economisch belangrijk, want ze eten niet alleen koffie, maar ze komen naar de stad, ze gaan eten, ze brengen geld naar de stad. Ja. Maar er is ook een emotionele waarde van zoiets. Ja, opruimen van een fantastisch orkest als een Radio Philharmonisch. Dat vind ik zo een schandaal. Dat vind ik zo onmogelijk. En er zijn nog zo'n groep als Orkater. Als ze zegt, jongens, jullie moeten weg. Terwijl die orkator heeft wat bewezen. En dan probeer eens even wat nieuwe vormen. Dan is dat een eye-opener. Maar niet zomaar de mensen op straat zetten. Ja, maar mensen, dat is natuurlijk niet helemaal... Het is het uitvinden van het wiel of maar weer opnieuw. En dan wat heel bizar is. Dat het vooral belangrijk is voor allochtonen. Ik heb al nooit een allochtoon in de zaal gehad. Ik vroeg het aan Mini en Maxi. Ik zei, jullie in KW of waar je ook, hebben jullie ooit een allochtoon gehad? Nee, alleen de man van onze werster. Dat is de enige. Mensen hebben hun eigen cultuur. Het zal nog generaties duren voordat die mensen ingeburgerd zijn en daar een programma komen maar kijken. Maar heb je wel eens Hakim Traida, ken je die? Ja, natuurlijk. En die is ook bij mij in de studio geweest. En die vroeg of hij in de groep kon. En ik vond die jongen niet goed, dus hij kwam bij mij niet in de groep. Ja. Maar ja, ik zie hem wel eens met kinderen optreden en ik vind dat een... Hij gaat allerliefst met kinderen omgaan. Ja. Een ontzettend aardige jongen. Het is ook een echte aardige jongen. Maar het is, ik vind het niet een echte pantomimespeler. Sorry, hoor. Maar, nou ja, dat maar niet. Weet je ook wel. Hij is nu ook verteller geworden. Hij speelt ook geen pantomime meer. Ja. Maar dat mag ook. Iedereen mag zijn eigen vorm vinden. Daar ben ik ook gaan schrijven. Ja. Vind je dat leuk schrijven? Oh, ik vind het fantastisch. Ja. Het is zo, je kunt toch je creativiteit kwijt, je kunt je visuele beelden kun je kwijt daarin. Ja. Maar doe je dat met een computer of schrijf je dat met een... Nou, ik begin natuurlijk met een vulpen. En ik heb nu ook zo'n dingetje, zo'n laptop, daar heb ik het opgeschreven. Ja. Leuk, maar echt geweldig. Het is zo leuk, gekke dingen die je meemaakt dan in de stad in die tijd. Beroemde mensen. Lodewijk Napoleon. Ik heb een waanzinnige eerbied voor die man gekregen. Hij was een fantastische koning voor Nederland. Ja? Wat die man betekend heeft. Weet je dat toen hij, bij het einde van zijn leven... Dat was de broer van Napoleon. Die koning gemaakt en je zegt, die heeft het toch goed gedaan. Hij heeft het ongelooflijk gedaan. Ja? Bij zijn nalatenschap heeft hij 1/3 van zijn vermogen geschonken aan de allerarmste van Nederland. Weet niemand. Maar dat soort dingen deed die man was op handen gedragen. Hij kwam in 1840, geloof ik, kwam hij terug incognito in Den Haag. Want hij hield erg van Nederland. En toen kwam men te weten dat hij in een hotelletje was. Toen kwamen er 100 mensen voor het hotel. En toen liet hij zich zien en toen scandeerden ze. Toen was Willem, de eerste was al, Willem de tweede. Leve de goede koning. Zo geliefd was die man. Gek. Ja. Dat is in ieder geval niet iets wat ik in de... geschiedenisboekjes gaan. Nee, natuurlijk niet. Oranje is veel belangrijker. Zeg. Ja. En jij gaat zitten speuren, maar wat je net zei, je kunt je visuele beelden dan op schrift zetten. Ja, wat je ook op toneel kan, dan kun je dus ook op die manier kwijt. Ja. Want dan draait altijd, ik ben enorm visueel ingesteld, dus als ik op toneel sta dan, en ik speel tegen iemand, dan is er ook iemand. Ja. Ik maak het zo waar dat een ander het ook ziet. Ja. Wat ik net zei over Mies Bouwman met die vleugel. Ja. Nou zeg je,
toen ik jong was, mocht ik, want ik had hazenlip en ik mocht niet praten. Je hebt je hele leven gepraat zonder te praten. Ja. Ja? En nu praat je weer zonder te praten. Ja. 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 Leuk. Ja, het is een wat dik uitgevallen boek. Ja, want hoeveel pagina's is het wel niet? 500, zoveel, ja. 557. Ja. Dus allemaal. Nou, kijk, wat heel leuk is in het boek, dat je vanuit jezelf je eigen vorm wil ingeschreven hebt. Want je weet natuurlijk niet hoe die man precies gespeeld heeft. En het kan ook heel primitief geweest zijn, maar voor die tijd was hij een bekendheid. Ja. Hè, hoe ging dat in die tijd? Want ik heb altijd het gevoel dat zo'n theater, in die tijd zijn er ook grote branden geweest, geloof ik. Hè? Ja, daar ben ik mee begonnen. Dat was... Ja. Dat poortje is er nog. Dat is een poortje van Jacob van Kampen. In die tijd hadden ze geen lampen. Ze hadden kaarsen. Vandaar dus de titel Voetlicht en Vetpotten, die hadden ze. Oh, dat hadden ze. En dat is, en die vetpotten waren ook een soort smeerkokers waren dat. En daar is een brand mee veroorzaakt. Dus een prachtig decordoek van de Lauresse die ze hadden. Was een echt beroemd doek. En dat is in brand geraakt. En zo is dat. En dat was natuurlijk heel wat vernis. En nooit brandvrij gemaakt. Van kennis in die tijd. Nee, ik kan het zo voorstellen. Dat maar het moet ook heel anders geweest zijn. Je had dus alleen maar licht wat van onderen kwam. Ja, van boven niet misschien wat spiegels. Ja, opzij wat kaarsen. En uit de zaal ook. En de zaallicht was nog aan. Dus het was vrij veel licht van onderen. Ja. En in die tijd hadden ze natuurlijk ook geen geluidsapparatuur. Nee. Nou, ze hebben het op een andere manier opgelost. Dat beschrijf ik ook. De bouw van de Kleine Comedie. Dat de stadsarchitect had daar een hele mooie fonds voor. Die bouwde vanuit een kerstbak bouwde die een soort koker naar een toneel toe. Waardoor het geluid uit een kerstbak een toneel opging. En dat resoneerde weer in de zaal. En dat is fantastisch. Dat is geweldig zoals die mensen bouwden. Ja. Maar ik kan me voorstellen dat in die tijd de toneelspeler heel hard moest kunnen praten. En als ik Henk van Ulsen meemaak, die kan ook zonder microfoon nog gewoon de Schouwburg bespelen hoor. En zo moeilijk is dat ook weer niet. Gewone, echte, ouderwetse acteurs kunnen dat. Tegenwoordig hebben ze allemaal zo'n zendertje. Maar ook waar mensen hoeven ook niet zo'n zendertje te hebben. Die kunnen ook nog die hele grote opera bij ons op de Amstel zo bespelen. Ja hoor, niks met zo'n dingetje op mijn voorhoofd of op een... Weet ik waar ze zitten. Maar ik heb daar wel eens met van die operazangers over gepraat. Maar dat vereist een enorme techniek. Ja, want ze moeten precies op die plek. Want we denken dus dat de akoestiek van die nieuwe Stopera zo goed is. Maar die mensen zeggen dat valt erg tegen. Ik heb met zo'n man gesproken. Ik zei, nee, want als ik dan twee stappen er veel naar achter doe, dan horen ze me niet. Hè? Dus op het moment dat ik mijn aria, dan moet ik echt op die plek gaan staan. En ook naar het publiek kijken en... Dat is nog een fysieke... Dat is met acteurs toch ook. Ze hebben vroeger had je de toneelschool. De echte toneelschool noem ik dan in de Meijnenstraat. Nu zitten er nog geloof ik 100 op. Maar toen had je er 4, 5. En die kregen les van grote mensen. Ton Lutz en Ko van Dijk en Anke van der Moer. Maar ze leerden ook spreken echt in de zin van luid spreken. En dan toch heel goed verstaanbaar. Ik weet niet hoe het tegenwoordig is. Ik weet nog niet wat je met 100 acteurs moet doen. Die alsmaar die school braken. In bussen stoppen, dacht u niet? Ja, in bussen stoppen. En dan is soaps natuurlijk. Ja, dat soort dingen. Zijn ze een jaar heel bekend en dan hoor je nooit wat van. Is dat nou niet wat altijd gezegd wordt? Die nieuwe generatie is niet goed opgeleid? Dat weet ik niet. Ze zullen op een heel andere manier worden opgeleid. Ja. Je hebt ook een heel andere techniek. Die televisie is natuurlijk gekomen. Ja. En ik moet natuurlijk niet terugkijken op wat er vroeger was. Dan doe ik dan wel met het boek. Ja. Maar het wordt allemaal op een heel andere manier gespeeld. Hè? Als je zo'n soap ziet, dan zullen best hele mooie soap. Ik vind ze wat vervelend altijd, die verhaaltjes, maar mensen kunnen zo praten eigenlijk. Ja. Zachtjes. Ja. En dat is een hele andere techniek dan wat ze op toneel moeten doen. Ja. Nou ja, dat is een nieuw medium toch. Ja. Hoe gek het, het is al niet zo jong meer, maar het is in de 60 jaar begonnen. Dus het is zo, het is eigenlijk toch nog een jong medium. Hè, waar we nu mee zitten hier, met die microfoons en met die camera's. Ja,
Nou ja, goed, voor mij is het het enige medium, want ik schreef eerst boeken. En op mijn vijfde dacht ik net, ik wil eens wat anders doen, televisie maken. En wat u net beschrijft, die vreugde van het kunnen visualiseren, dat herken ik een beetje. Plotseling krijg je dus een camera, kun je gaan spelen met iets anders. Ja. Alsof er een ander deurtje open gaat. Nou, ik heb heel veel televisie gedaan hoor. Daar ben ik toen ook heel bekend om geworden. Dat ik dus voor de televisie speelde, dat de mensen je kenden. Hè? Dat is natuurlijk erg leuk. Ja. Nou ja, het is nu weer een beetje teruggekomen. Ze weten weer wie je bent. Dan komt het ook door zo'n afscheid. En ik hoop ook door het boek. 5 november mag ik signeren bij Scheldema. Bij Scheldema. 5 november gaan Rob van Rijn. Voetlicht en vetpotten. Ik dacht even, vetpotten, wat is dat? Is dat? Maar dat is dus gewoon... Ja, ja. Dat heeft geen andere betekenis. Dat is de afsluiting. En wat ga je dan doen? Dan ga ik het tweede boek schrijven. En wat gaat dat over? Twee thema's heb ik. Dat is één, denk een novelle, dacht ik, vind ik zo'n leuke novelle, lijkt me zo leuk. Dat gaat over die twee dametjes die je op het boekje ziet staan van Jacob Olie. Dat is een boekje met zwart en grijs. En dat is een foto van twee dametjes die zie je op een brug lopen van de Prinsengracht en Utrechtse Straat. En dat is aan de buitenkant, dat is een bekend boekje, is dat, een smal boekje met foto's. En over die twee meisjes... schrijf ik. Ik ken ze namelijk. Ja? En als je binnen in dat boekje kijkt, dan zie je dezelfde meisjes staan. Maar dan staat Jacob Olie beneden, op straat. En dan zijn die tweezelfde vrouwtjes staan daar ook. En de broers van die twee, dat waren leerlingen van Jacob Olie. En die zijn alle twee zijn ze fotograaf geworden. De ene in Zutphen, de andere in Groningen. En een van de dames is... hoofdverpleegster geworden in het Wilhelmina Gasthuis. En toen heeft Philips, die net bestond, die heeft haar gevraagd of ze de wijkverpleging wilde opzetten in Eindhoven. Ja. En het andere zusje is... Maar het is een heel verhaal. Ja. Daar ontstaat een heel verhaal. Net zoals maar het is echt gebeurd hoor. Ja? Ja. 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 En dan het tweede boek, dat wordt dan weer eigenlijk een vervolg op dit boek. Namelijk De Kleine Gartman. De beroemde actrice, De Kleine Gartman. De grote Gartman bestaat niet. Zij is 2 maanden later geboren na zijn sterven. En blijkt een oud-tante van een grootmoeder van mij van moederskant te zijn. Dus ik kan daar nog een heleboel van vinden. Ik ben er aan het zoeken. En dat is natuurlijk weer een hele nieuwe periode. Ja. Zij is ook de oprichter van toneelschool geweest. Maar jij zit dus te spitten in die historie van Amsterdam. Ja. Zijn we erop vooruit gegaan? We leven nou in het jaar 2000. En zijn we er nou op vooruit gegaan? Want je komt toch eigenlijk met een enthousiast verhaal over een koning rond 1800. Hè, over het leven in de stad. Zijn we erop vooruit gegaan of niet? Op een andere manier. Ik zou niet graag in die tijd willen wonen nog nu. Maar ja, als je het vergelijkt met nu. Als je zoals je nu leeft in deze periode... Dan weet je niet hoe het over 200 jaar is, zullen ze zeggen over 200 jaar. Nou, dan had ik niet graag willen leven hoor, in 2000. Dat lijkt me verwezenlijk. Wat een afschuwelijk leven hadden die mensen, zeg. Maar u wil nu wel graag leven? Nou ja, toch heerlijk. We leven in zo'n geweldige stad. Ja, ja. Vind je die? Ja, waar woont u? Ik woon in de Vondelstraat. Heerlijk, met een tuin daarvoor. Heerlijk. Daarnaast woonde Ko van Dijk. Die heeft er ook gewoond. Is dat belangrijk dat je in een stad woont met mensen die je kent en waar je bij hoort? Ja hoor, ja hoor. Zeker Amsterdam. Ik ben echt geboren in de Kerkstraat, vlakbij de Leidsestraat. En een enig huis, daar ben ik geboren. Dus ik, ja, dat is mijn stad. En ik hou van die stad. En dat mag iedereen weten en dan kun je ook terugvinden in het boek. En de stad houdt van Rob van Rijn, mag ik wel zeggen. Ja? En ik heb een heel mooie recensie gehad in Ons Amsterdam. Je hebt die plaatjes achter. Ja. Beter leverschuren. Ja. Ja. We laten wat van die plaatjes zien. Nog even, het boek 5 november bij Scheldema. Rob van Rijn, 8 oktober in de Stad Schouwburg. Stad Schouwburg. De aardige is, dat wil ik nog even memoreren, dat we dus een stuk spelen die hij gemaakt heeft. Die Jan van Wel gemaakt heeft. En Benno de Vries heeft een decor gemaakt. Ja, je moet het zien hoor. Dat is een decor zoals de oude Schouwburg eruit zag. Verkleind natuurlijk. En daar spelen wij dan ook een stuk in. Met Rob van Houten, bekend van Funhouse van vroeger. Maar het leuke is dat het decor is gemaakt, helemaal getekend met viltstift.
Het is onwaarschijnlijk mooi gemaakt. Het is echt prachtig. Je kunt nog een klein stukje achterdoek waarschijnlijk zien. Ja, een klein stukje achterdoek, dat is een getekend decor. Ja, heel. Heel mooi. Het duurt iets van 20, 25 minuten. Een uniek stuk. Okay. Ja. Rob van Rijn, bedankt. Bedankt voor de uitnodiging. En ja, leuk dat je hier bent. Dit is, ik vind, beste mensen, laat ze iemand op Kleurnet, je bent er wel in beeld. En daar heb je absoluut gelijk in. Ik heb vandaag gepoogd iemand te vinden om u te interviewen. Maar kent u mensen uit de wereld van het theater, uit de wereld van de cultuur? Breng ze mee en interview ze zelf. Want ik weet niet zoveel van het toneel. Ik vind het leuk om met je te praten. Maar eigenlijk is Kleurnet er voor de mensen om dit soort dingen naar boven te halen. Zodat we allemaal weer een klein beetje meer Amsterdammer voelen. En erbij horen en begrijpen wat er allemaal gebeurd is. En dat we nu ook zeggen, die koning, wat was het ook? Lodewijk Napoleon. Napoleon was nog zo slecht niet. Nee, hij was echt geweldig. Rob van Rijn, dankjewel. Dankjewel.